Een mooie verrassing wie het voor de organisatie van de tijdrit in Lumbert. Het fietsstopper Ljoe Westra van het tienje op de deelnemerslist. Hij komt binnen het haast amateurs die het meidoggen. Westra zocht het als een geschikt moment om zijn vorm te testen in eigen provincie. Ik ben heel blij dat er zulke tijdritten binnen. Dat zei ik, doe ik het in training is het wan, maar ja, hier rent het tiert echt mee. En ja, ik ben hier gewoon volle bak in en ik ben heel serieus hiermee bezig geweest. En hele dag goed rust en ik had het gewoon zo'n als een echte koers. En ja, ik ben gewoon voluit in, dat ook net. Het parcours is 14 kilometer en Westra die jouwt alles wat er had. Trotsnee snelheden van 51,2 kilometer in de uur. De mensen van wielervereniging Snits geniet je. Ja, zo het gingen wij vroeger op een brommer. Nou net eens. En nu komt ze allemaal op een fiets. En ja, dat is geweldig. Wij zelf zien hoe het er gewoon. Spannend? Nee, dat is het net, want Westra wint de tijdrit. Wat nog wel spannend is de deelname van hem aan de Olympische Spelen in Londen. Want de bondscoach had Westra nog net selecteerd. Het is gewoon een rustig afwachten en dan show we door. Maar ik kijk gewoon heel goed via hier gewoon en het ziet er heel goed uit. De tijdrit van Lumbert is in elk geval binnen. Nou die van Londen nog.